Pronombre personal. Persoonlijke voornaamwoorden. Pronombre personal. E pronombre personal ng ta, De persoonlijke voornaamwoorden zijn mi, ik, bo, jij, e, hij of zij, nos, wij, boso, jullie, nang, zij. mi, bo, e, nos, boso, nang. Laganos bang praktika. Laten we gaan oefenen. Laganos bang praktika. Mita tendebo. Ik hoor je. Mita tendebo. Mi cacho gustami. Mijn hond houdt van me. Mi cacho gustami. Bota tendemi. Hoor je me? Bota tendemi. Bopushi Gustavo. Houdt je kat van je? Bopushi Gustavo. Eta tendemi. Hoort hij mij? Eta tendemi. No spante. Laat hem niet schrikken. No spante. No sta tendebo. Wij horen je. No sta tendebo. E comida ei tapanos. Is die maaltijd voor ons? E comida ei tapanos. Boso tatendemi. Horen jullie me? Boso tatendemi. Mayang mitayama boso. Morgen bel ik jullie. Mayang mitayama boso. Nantatendemi. Zij horen me? Nantatendemi. E no ta gusta nang. Hij vindt ze niet leuk. E no ta gusta nang. Let op, in plaats van Mi, of bo, wordt ami, of abo. gebruikt om nadruk te leggen op welke persoon iets gaat doen. Laganos bang praktika. Laten we gaan oefenen. King tabay kaas. Wie gaat naar huis? King tabay kaas. Ami tabay kaas. Ik ga naar huis. Ami tabay kaas. King tabay sali. Wie gaat uit? King tabay sali. Abo tabay sali. Jij gaat uit. Abo tabay sali. Belangrijk. Het is onbeleefd om Bo, te gebruiken tegen vreemde of oudere personen. Het is beter om te beginnen met senor of meneer. voor mannen en Senora of juffrouw. voor vrouwen. Ejemplo. Voorbeeld. Dispensami meneer. Meneer sana unda e bus nantapara. Neem me niet kwalijk, meneer. Zou u me kunnen vertellen waar de bussen stoppen?
Até aqui nos ayer com eles tocante pronombre personal. Agora nos está seguindo com o seguinte tema. Tot hier de les over persoonlijke voornaamwoorden. Nu gaan we verder met het volgende onderwerp. Pronombre possessivo. Bezittelijke voornaamwoorden. Tem dois tipos de pronombre possessivo, adjetivo e substantivo. Er zijn twee verschillende soorten bezittelijke voornaamwoorden, namelijk niet zelfstandig en zelfstandig. Adjetivo. Bezittelijk voornaamwoord, niet zelfstandig. Mi, Mijn, bo, jou of uw, su, zijn of haar, nos, ons of onze, boso, jullie of uw, nan. hun. Laganos van practica. Laten we gaan oefenen. Laganos van practica. Mi tas tá na casa. Mijn tas is thuis. Mi tas tá na casa. Boca bij tá neti. Jouw haar is mooi. Boca bij tá neti. Subrel de solo tá roupa escura. Haar zonnebril is erg donker. Subrel de solo tá roupa escura. Nos bukinang tá pisar. Onze boeken zijn zwaar. Nos bukinang tá pisar. Bosoyabi tá riba mesa. Jullie sleutel ligt op tafel. Bosoyabi tá riba mesa. Nan comida tá klaar. Hun eten is klaar. Nan comida tá klaar. Substantivo. Bezittelijk voornaamwoord, zelfstandig. Dimi, Van mij, dibo, van jou, DJ, van hem, di nos, van ons, di boso, van jullie, di nan. van hen. Laganos bang practica. Laten we gaan oefenen. Laganos bang practica. Notabo tas, eta dimi. De tas is niet van jou, het is de mijne. Notabo tas, eta dimi. E buki aki tá dibo. Dit boek is van jou. E buki aki tá dibo. E sapato nang ei tá DJ. Die schoenen zijn van hem. E sapato nang ei tá DJ. Tabo glas of DJ. Is dat jouw glas of het zijne? Tabo glas of DJ. E kaartje nang tá di bolso. De kaartjes zijn van jullie. E kaartje nang tá di bolso. E telefoon tá di nang. De telefoon is van hen. E telefoon tá di nang. La ganosinha é uso de palavra mais. Laten we de toepassing van nog één woord leren. Mês. Zelf. Mi mês. Ikzelf. Bo mês. Jijzelf. E mês. Hijzelf. Su mês. Hemzelf. Nos mês. Wijzelf. Bosso mês. Juliezelf. Nang mês. Henzelf. Laganos bang practica. Laten we gaan oefenen. Mi mês trabalha sie. Dat ga ik zelf doen. Mi mês trabalha sie. Vai que bo mês. Ga het zelf pakken. Vai que bo mês. Evo que men? Si, e mês. Hem bedoel je? Ja, hijzelf. Evo que men? Si, e mês. Eta cuida bom de su mês. Ze zorgt goed voor zichzelf. Eta cuida bom de su mês. Nos mês tem que comprar coisas de bebê. We moeten zelf drankjes kopen. Nos mês tem que comprar coisas de bebê.
Você mês tem que escolher dinang. Jullie moeten er zelf eentje uitkiezen. Você mês tem que escolher dinang. Nang mes abai ayanang. Ze zijn daar zelf naartoe gegaan. Nang mes abai ayanang. Final de les 3. Einde van les 3. Final de les 3.